Oscar and the Wolf is met 3 Mia's de populairste artiest van de 11e editie van de Music in the Sea Awards, die dinsdagavond werden uitgereikt in Brussel. Max Colombi ontving awards in de categorieën Live Act, Soloman en Pop. Coeli werd door het publiek gekozen als laureaat in de gloednieuwe categorie Urban. Zij ging ook aan de haal met de Mia voor Solo Vrouw. Nooit eerder kleurde de Mia zo vrouwelijk als in deze editie. 5 van de 17 awards gingen naar vrouwelijke artiesten. Naast Blanche en Coeli, die beide 2 awards mochten afhalen, scoorde ook Warhouse zijn eerste Mia in de categorie Alternative. Na hun grote triomftocht van vorig jaar mocht Bazaar dit jaar alweer 2 awards mee naar huis nemen. Zij gingen aan de haal met de Mia in de categorieën Nederlandstalig en Groep. 3 van de 6, dat is dik geslaagd. Hè? Ah, wel ja, dat is geslaagd eigenlijk. Ja, het gaat gelijk. Nee, ja, of er nu 6 zijn, 2, 1 of zelf geen, die nominatie is voor mij wel altijd belangrijk. En ja, ik voel me daar sowieso vereerd door. Dus ja, ik verwacht dat dan ook niet op voorhand dat ik er zal winnen. Dus dan denk ik dat je dan beter, met een beter hoofd in de zaal kunt zitten of zo. Dus. Is er een van de 3 awards die je echt het liefste had gewonnen en dus gewonnen hebt? De live wou ik echt winnen. Die wou ik echt winnen, omdat daar werken we het hardst voor. En ik doe dat ook in de naam van alle mensen die daar achter mij staan. Die daar allemaal hun hand in het vuur steken om dat te doen. Dus it's for them. Dus ik doe het voor... Allee, ja. Dus ja. Romo van het Groenewoud kreeg de Lifetime Achievement Award. Je bent echt vereerd vandaag, hè, door iedereen. Ja, ze hebben me liggen gehad, want ik was de kluts wel bijna kwijt toen de mensen allemaal begonnen recht te staan en het applaus zo lang aanhield. Dan komt de goede oude verlegenheid weer volledig terug. Het is wel terecht dat luid voor jou geapplaudisseerd wordt. Hè. Dat is niet aan mij om dat te bepalen, hè. Ik vind het, ik kan maar zeggen dat ik er niet goed van was. En gelukkig nog gecontroleerd genoeg om daarna gewoon een liedje meisjes te kunnen spelen. Maar ja, het zal wel bijblijven. Net zoals vorig jaar was de Mia in de categorie Vlaams populair voor Niels de Stadsbader. Raak je dan nu gewend, Mia's winnen? Goh, zo lang ben ik nog niet bezig om het gewoon te geraken natuurlijk. Maar zelfs al raakte dat gewoon, ik denk dat blijft plezant zijn sowieso. Ga jij nu extra hard feesten, Seves? Ik ga niet extra hard feesten, ik ging sowieso hard feesten. Of dat ik niet in had gewonnen of niet, want ik heb morgen congé en dat gebeurt niet zoveel. Dus, maar ik ga beginnen met deze in de auto te steken, want ik ken mijn eigen. En als ik die niet in de auto steek, dan zou het morgen kunnen zijn dat ik opsta zonder Mia. Dat zou wel heel spijtig zijn. Where do you gonna put them? I have to build something to put them on, because right now my room is a mess. There is no place to put them. I also got 2 Decibel Awards. It's the same Mia's, but in French part. And it's still in my living room, because there is no place in my room. Total mess. I have to clean it, and then I can put everything on. Felix de Laat of Lost Frequencies scoorde een hat-trick. Voor het 3e jaar op rij nam hij de Mia voor Dance mee naar huis. Oh ja, ik ben super blij om opnieuw een Mia te kunnen hebben krijgen. Zo het Dance Award dit jaar opnieuw. Ik ben wel super blij, want het is altijd speciaal om terug te zijn bij de Mia's en erkend te worden voor wat ik dit jaar heb geachieved. Dus ja, ik ben blij. Weet je al waar je de Mia gaat zetten? Ja, ik heb mijn studio, bureau met mijn computer en mijn speakers. Die komt rechts naast de andere Mia's. Heb je nu goesting om weer terug nieuwe muziek te maken? Het is wel motiverend om nieuwe muziek te releasen in ieder geval. En opnieuw promotie te doen, een beetje links en rechts te gaan, erover babbelen en een cool track te maken. Ja.